er is Jesus weer. En mijn stem is een beetje slecht. Ik was gisteren gaan zien naar zo vedette. Niet van drinken van de bier, hè? Nee. Vedette van de voetbal. Is was Jan gezegd, Jozef, God gaat mij naar Lo Christi. Ik weet niet eens waar iets Lo Christi was zijn. Maar ja, ik ben mee geweest. Ik heb er gezien, kameraad van de Janhoek. Maar dat was speciaal, ik verstond niet goed. Hij zei, ik heb kameraad, is Tony Herman. Hij zei, toen tegen mij is eigenlijk een beetje van Beerschot geweest. Maar ja, is toch toffe gest. Je weet, hè, wij zijn mannen van de Antwerpen. Wij zijn niet voor de Beerschot. Ik kwam eraan en ik zei alleen Tony. En ik vroeg om die gest, de vriendelijke gest. Ik zeg, hey, Tony, waar is dan Herman? En Tony weer lachen met Jozef. Ik zeg, hey, kerel. Ga kameraad van Jan, ook kameraad van Jozef, maar pas op, hè, man van Beerschot of Vreuger. Nee, lachen met mij, hè. En ik zeg, waar is Herman? Hij zegt, al, jongen, zit je aan een beetje een nozel of wat? Hij zegt tegen mij, ik eet Tony Herman. Ik zeg, wel, waar is Herman dan? Ja, daarna wist ik zijn achternaam van toffe gasten, hè. Ik heb die mannen zien voetballen. Was ook nog geen baan. Vreuger bij de Antwerp gespeeld, dat zei daar. Dat is sergeant, ik zeg, oh, is man van de leger, of wat? Ik zeg, waarom is niet kolonel? Nee, zegt hij, zijn naam is sergeant. Ook bij Antwerpen gespeeld. Ja, toen was Jozef nog niet in de Belgen, hè. Hij was ook Frank Douwen of zoiets. Toffe kerel, hè, Jozef even gezeten, hè. Kwam handgeven en al, heel vriendelijk, hè. Niet sjouwgast of zo, hè. Maar ik denk, ja, dat is raar, hè. Frank Douwen. Geen naam voor voetballer, hè. Paul Douwen. Ze zeggen toch pasgeven, ze zijn toch niet baldauwen, maar ja, ik weet niet. Wij zijn ook nog kerel, ook nog geshot met Tony, Barca. Ja, ik wist niet hoe, was Barca. Ook goede gast, hè. Ook goede voetballer geweest, hè. Ik gezing naar die mannen, daarna met die mannen om de tafel gezeten. Amai, ik was wel een beetje feerzen, hè. Zo even de Tony gezeten en even die andere goede voetballers, hè. En ze hebben gespeeld bij Haha. Gent of zoiets, ook samen die mannen. En ik dacht, iets voor een ploeg voor te lachen, hè? Haha, Gent, ja, verstandig, haha. Heel stom. Ik was er ook gezeten met de dingen vriendin of madame, ik weet niet, is niet meer van Tony. Ja, ook toffe madame, ze is gewoon een specialist. Ik zeg, hey, ga misschien maar een bier in scheren of zo. Of grapje natuurlijk, hè. Hij was ook madame, maar ik weet niet meer hoe goed de naam ook. Ook van de andere goede shotter, hè, van de Berken. Ja, ik heb gezien, hè, naar die mannen. Ja, ik moet nou wel zeggen, ja, allemaal een beetje zo zwaarder, hè, maar ja, hier en hij zo een slechte knie. Ja, Tony kan nooit niet meer knielen, hè. Dat is gedaan, hè, met bieden voor Tony, want ik kan niet meer knielen met een slechte knie. Maar ik heb wel gezien hoe die gasten aan mij zijn goede voetballers geweest, hè. Ja, iedereen was nog. Een beetje gedronken, we nog wel lachen, niet pintje, hè, want we moesten nog verder rijden, was veel te ver, hè. Ik kon ook zeggen, Lo Christi heb ik geleerd, hè, die iemand van mij verteld, is van bloemen. Ik weet niet meer welke bloemen. Ik denk Azaleas, en die met hem zei, ik ben Begonia of zoiets. Vind je een rare naam voor met hem, zijn het Begonia. Maar ja, dat is misschien zo van de boekje ik al gelezen heb, bij de Nederlandse kunnen, hè, van de Suske en Wiske misschien is, hè. Suske en Wiske in Begonia of zo, ik weet het niet. Maar nee, ik heb ze nog wat geklapt met de Tony van de Herman, hè, je weet wel, hè. Hij zegt, ik heb vroeger gespeeld in Hammenhoek. Ik zeg, oh, Buitenhammen, dat is raar, je kunt toch niet voetbal spelen door de Buitenhammen, hè. Maar joh, Jozef heeft het hier verstaan, hè. Hammen is, zo ze zeggen, is over het water. Ja, ik weet niet hoe wij zo over het water zijn. Want ik kan de ene kant staan van het water, is de andere kant over het water, dan kan de ene kant van de andere kant, is de andere kant weer over het water. Dus ja, ik weet ook niet. Ze zeggen, ja, dat is bij de boeren. Ik denk, ja, zou wel, hè? Ik weet niet. Maar zo'n gast, hè, Tony Herman. Oh, was ook een meisje komen vragen. Hé, hey, Tony, mijn mannen kennen van vroeger van een haha, Gent, wil je op de foto? Ja, Tony zegt, ja, moet dat, waarom? En zo, ik zeg, allee, Tony Jong, dat schrijft, die kennen allemaal. Nou, was er ook een madame, echt waar, hè. Ik zelf gezien, hè. Jozef niet liggen, ik weet dat, Jozef vertuigen, ik moet niet liggen, hè. Was een madame en die kwam nog die in. En die madame sprak zo van een... Echt waar, hè, sprak nog slechter Nederlands dan die in, hè. En madame
had gevraagd, en Jan vertelde mij, meneer, zit je geen bekende? En ik zeg aan Jan, wat ga je gezegd? Ik heb maar gezegd van, ja, eigenlijk niet. En ik vroeg aan Jan, wat heb je dan gezegd? Ja, zegt Jan, ik heb die met hem niet verstaan. Ik zeg, waarom heb je geantwoord? Ja, Jozef, je moet toch beleefd zijn, hè? Oh, Jozef vindt het gevaarlijk, hè? Als er naar iemand aan komt vragen in een taal dat ik niet verstaan, en die zegt, Jozef moet gaan motten hebben, en Jozef denkt, ja, Jozef moet gaan een pintje. En ik zeg, ja, ik heb misschien motten hebben, maar ik heb een bril kapot. Hé, hey, ik heb een bril, hè? Is gekregen van, je weet wel, hè? Jens en de zoon, hè? Allee, ja. Tony, als je wilt, gast, ik weet niet, hè, want misschien zegt Jozef is toch maar een rode kat, hè. Ik wil gerust nog eens een pintje gaan bakken of zo, hè. Of weet ik veel. Ik kom nog eens zingen, ga nog eens zo, je moet shotten zo tegen andere mannen, hè. Maar ik weet nou, vedette is niet een pintje, hè. Is mannen van vroeger van de voetbal. En dan die ene sergeant is niet van de leger, hè. Nee, hij is aan een achternaam. En Frank Duyven, jongen, ik heb gezien, amai. Ik zal zo zeggen met jou mijn naam, hè. Volgens smaak kan ik gewoon balken touwen vroeger, zijn er. En die Berke ook zo'n gast, hè. Hij zegt, ja, ik kan een beetje minder rijden. Ja, is niet gemakkelijk misschien, denk ik. Altijd trainen, dan een beetje versleten. Dan kunnen niet meer trainen. Maar ja, was toch plezant. Allee, salut, mannen.